het een mikkruis om te schieten, voor kruisbogen inderdaad. En dat is voor kanon, dat is later. Vanaf 1500 werden de vestingen verdedigd met kanonnen. Dus zo zag Sluis er als versterkte stad uit. Je ziet wel dat de typische... Ja. En dan hoor ik soms Vauban, maar dan zeg ik nee, dan zeg ik Menno Baron Coehoorn. Dat is de Nederlandse vestingbouwer. Die samen met Simon Steven, de vriend van prins Maurits, de grondslag gemaakt heeft dus voor de vestingen in Nederland. Men noemt het de stijl Vauban, maar het is eigenlijk baron Menno Coehoorn. We mogen daar ook wel een keer trots op zijn, die dus vooral dus de Nederlandse vestingen gebouwd heeft. Zoals in Bourtange enzovoort. Ja. Waar staan wij nou hier? Ik ben eventjes aan het kijken, we staan hier ongeveer. We staan hier ongeveer en straks zouden we dus naar daar. Ja. Wat we hier zien, het kasteel van Sluis, tot 1792 was zo groot als de Bastille in Frankrijk. Er waren dus 2 kastelen, er was een groot kasteel en dan had je de havengeul en dan een klein kasteel aan de overkant, de Bourgondische toren, met daartussen een ketting waarbij dus de schepen dus konden tegengehouden worden om taksen te heffen. Het kasteel is verwoest door de Fransen en nadien werd hij dus verkocht als steengroeve. Wat betekent dat? De hoeistenen werden gebruikt om huizen te bouwen en het puin om de dijken te versterken. Jammer. Frans hebben heel veel gesteund. Nee, dus wel de dijken, de straten die waren dus gewoon weg, gestampte aarde. Jammer hoor. Ja, oké. En nog een stukje verder. Oké. Dus het kanaal Brugge-Sluis, of de Damse Vaart, of het Napoleonkanaal. Het heeft dus 3 namen. Ja. En dat loopt dus tot aan Brugge en is heel bevaarbaar. Dat is eindelijk die is gegraven op de bedding van de oude Zwingeul. Ja. Maar ik kan het dus bevaren. Als ik met een Ik kan dus bevaren. Ik toon u hier eventjes een tekening hoe hij eruit zag voor 1940. En de vraag is dus mij al gesteld, de sifon, wat is dat? Dat is hier. We hebben dus de oude Zwingeul, die wordt gekanaliseerd. Daar vertel ik straks meer over. Maar die op een gegeven moment passeert die 2 grote kanalen in België. Het Leopoldkanaal en het afwateringskanaal. In de volksmond de Blinker en de Stinker. Want de ene is een mooi kanaal, de ander moet vieswater dus afwateren. In Oostkerke bij Damme gingen dus die 2 kanalen onder de Damse Vaart. En ik ken de sifon in de badkamer, die gaat zo, hup, zo. En dat was dus, de sifon was eigenlijk een bouwkundig, een waterbouwkundig kunstwerk. Wat toen die stomme Fransen in 1940, die hebben hier ook rond gedwaald, probeerden in Duits tegen te houden. Ze dachten, oh dat is strategisch. Ze hebben de boel opgeblazen. En dat is nooit hersteld geweest. Maar er is hier wel een heel gekend restaurant, de Sifon heet dat. Is denk ik internationaal bekend voor zijn paling. Dat is ook een streek van de paling. Dat kanaal was ook bekend voor niet voor zijn Elfstedentocht, maar voor zijn ijsschaatswedstrijd van Brugge naar Sluis. Dus voor heen en terug 35 kilometer. In betere tijden, toen het nog niet zo warm was, werd er dus daar stevig op geschaatst. En in Oostkerke moet je klunen. Ja. Het kanaal heeft dus eigenlijk een leven gekend. Een afwisseling werd het gebruikt en werd het niet gebruikt. Maar dan komt Napoleon in 1812, 1814, mijn tas. En Napoleon die is in de slag bij Trafalgar is hij al zijn schepen kwijtgeraakt aan de Engelsen. En hij kan dus weinig transporteren over het water. Hij probeert dus een heel net van kanalen aan te leggen. En eentje gaat dus van Boulogne in Frankrijk tot in Breskens. Dus die ging dus lopen in Oostende, Brugge, Sluis tot in Breskens. En daarvoor heeft hij de Spaanse krijgsgevangenen opgevorderd die dat kanaal dus moeten graven. Kun je je voorstellen, in 2 jaar tijd, dus met paard en kar,
En met de schop en de kruiwagen hebben ze dus dat kanaal proberen te graven. 2 jaar? Ja. Tot 1815, Napoleon verliest bij Waterloo, die werken liggen stil. Willem II heeft dan Willem I heeft geprobeerd, en hij was ook de kanalenkoning, heeft verder gewerkt aan dat kanaal. Maar in 1830, die stomme Belgen blazen de alliantie op en het kanaal lag stil. In 1858, dat konden we daar juist zien aan de steen, is het kanaal dan eindelijk heropend. Maar het had weinig economische betekenis. Er werd iedere dag vertrok er wel een barge, getrokken door paarden, naar Brugge en dan terug tot 1940. Nu wordt het nog gebruikt, het is een mooie toeristische fietsweg. Het is ook nog een afwatering. Het water vandaar gaat dan via het vaartje van Katzand naar de Noordzee. En het wordt ook nog gebruikt voor de zwemtriathlon 1 keer per jaar. Maar ik weet dus wel, hier in die bocht was een zwembad van Sluis. Ik heb hier nog gezwommen. Er was een badmeester, daar waren hokjes en dan kon je dus, toen was het water nog proper waarschijnlijk en toen kon je hierin zwemmen.